Suriname moet zijn culturele en natuurlijke hulpbronnen beter gaan inzetten. Het zei minister Albert Jubitana van Transport, Communicatie en Toerisme donderdag tijdens een openbare vergadering in de Nationale Assemblée. De bewindsman zegt dat er nu een strategisch toerismeplan in elkaar wordt gezet ten behoeve van elk district. Oil and gas. En daar raken we teleurgesteld wanneer zaken misschien worden verschoven of verzet. Terwijl we rijk zijn aan natuurlijke hulpbronnen, culturele hulpbronnen, om die zelf te gaan inzetten, voorzitter. Deze regering is zich hiervan bewust. En wij hebben de ontwikkeling van deze sector meegenomen als een belangrijk onderdeel binnen het herstelplan. Hierin zijn de toerisme raamwet, de wet Suriname Toerisme Autoriteit, toerismebewustwording binnen de samenleving en natuurlijk ook de waardebepaling van deze sector. En ik wil ook benadrukken, zeker ook per district, dat deze ook daarin wordt opgenomen. De minister zegt dat de beslissing om een toerismeplan in elkaar te zetten ook ten doel heeft andere sectoren die raakvlakken hebben te ondersteunen. Volgens Jubitana zal hierdoor werkgelegenheid gecreëerd worden. Ook Sustainable Development Goal 12 en 14 hebben raakvlakken met de toerismesector, voorzitter. Deze houden in duurzame consumptie en productie en duurzaam gebruik van oceanen en marine hulpbronnen. Om de toerismesector verder te definiëren, reguleren, faciliteren en verder duurzaam te ontwikkelen, dienen de toerismeraamwet en de wet Suriname Toerisme Autoriteit de basis te vormen voor deze ontwikkeling, voorzitter. De inhoud van deze wetten zijn opgesteld op basis van de karakteristieken van de sector, de behoeften, bijdragen, de inzichten van stakeholders binnen de sector en de inzichten van de huidige en ook voorgaande regeringen, voorzitter. De minister merkt op dat er langer dan 20 jaar discussies worden gevoerd over toerismewetgeving zonder tastbare resultaten. Hij is daarom bijzonder ingenomen met de behandeling van de wetgeving in DNA.